de grienerspjocht. Is die hier redelijk algemeen? Sjugge je hem die vogel hier ik? Ja, die komt hier elke keer wel langs. Ik kijk wel eens jongenszoon, dus die fourageert je dan in gas. Want die fourageert vooral op michimmels. Mieren in het Nederlands, voor wat net het woord michimmels net kent. Maar die breedt vanzelf in holen. Dus die had een combinatie nodig van bjemmen, oorbjemmen, wat er een hollymaatje kan en gasland wat michimmels in zitten. Nou, daar ben ik alternatieve soorten West-Verzijds van. Als die vingst, dan vind ik het ook wel bij is. Ja. Wat wie dat? Dat weer het blauwspjochtje, de boomklever. En de grote bonterspjocht. En nou ja, daar wordt het al een stuk makkelijker van, want die grote bonterspjocht die doet het hartstikke goed de laatste jaren en die komt ik in gewone tuinen wel voor. We zullen op zoek naar de grienerspjocht. Dat wil ik eigenlijk netje vlakbij het Jeerdwan. Daar kom ik alweer uit aan het eind van de dag en daar heb ik altijd nog een kans. Maar we rennen even een eindje, zit je in de bosken en waar weet wat er aan het zien komen. Want het chilpert om van alle kanten hier om je heen. Er zitten genoeg vogels. Ik wil hier maar even een jaar zitten in de hoop dat je er eens een spjocht komt te fourageren, oftewel te fretten. Dit lijkt mij net een onaardig platje te. Allereerst voor mij. Maar ja, die spjocht kan er heel ooit op denken. Lijkt het wel vaker gebeurd, denk ik dat ik een plakje uitzocht ga dat beter voor mij is als voor de vogels. Maar ik straks even zien hoe we hem vinden kunnen. Ja, ik weet wel wat er is. Ah, dat is goed, goed nice. Ja. Waar is er? Hij zit achter Lauswald, een heel soort. Er zijn meerdere. Oké, Ja. dus ik moet het die horen. Ja, want die had een heel specifiek loer. Die kent eigenlijk altijd waar je altijd er is, altijd net is. Ja. Kent ik nooit van, het loert? Hij kan wel een hoon naar Nee, het is een heel specifiek loer van het specht. Je jaren betekent meer vogels dan dat je ze zorgt in een bos. Dus ik heb het betocht. Ik heb op internet het lood van een grienerspjocht, een mondje heb ik gevonden. Die zijn territorium zullen wat verdierigt. Dit onjouwt, hier ben ik en dit is van mij. Dus misschien kan ik ze lokken. Dus even zien. Oh, die staat er door achter de stam. Maar dit is een bont niet in. Ja, dat is het blauwspjochtje. De boomklever. Dus dan heb ik het hoofddoel ga ik net hellen. Maar wat waar van de twee doelsoorten. Daarom, dus ik ben wel benieuwd wat ik er ook in ken. Ik denk dat het best tevreden. Ik ben tevreden. Zoals ik al zei, het is een pittige opdracht. Maar als je dan ziet naar de soorten die hier in dit soort omjouwingen voorkomen, dan winnen er al 12 van de treien die we beneemd hier. Ik vind Creers detective. Dus je kan mij een goed gevonden hoestak in. Ja, en dat betekent echt dat er weer een volgende aflevering komen kan. Want de volgende keer op zoek naar weer een verslijn, nieuwe soort of visje.